serious, but that is again at the end of record release. Was eigenlijk met lyrics al. Ik was al heel erg bezig met gedichtjes schrijven en melodielijnen van andere zangers of zangeressen pakken en daar mijn eigen teksten op maken. Maar nooit echt serieus tot ik verhuisde naar IJmuiden vanuit Heemskerk. En toen kwam ik in een bandje terecht bij mijn neef. En dat was echt zo'n Eureka moment van wow, ik kan dit gewoon. Ja, dat was heel weird. Van waarom heb ik dit niet eerder gedaan? En toen vanuit het bandje heel veel optredens en eigen nummers gaan schrijven. En toen kwam ik op het conservatorium via terecht. En meteen aangenomen op mijn 23e pas, dus dat is redelijk laat. Maar ja, het is meant to be gewoon. De muziek is echt mijn passie, maar ik had niet verwacht dat ik daar mijn beroepsstap van kunnen maken. Inderdaad door die onzekerheid. Dus het had even geduurd. Het is anders dan bijvoorbeeld, ik noem wat Jet Rebel met zijn band of zo, weet je wel? Terwijl hij schrijft alle nummers, ik schrijf ook alle nummers. Maar ja, ik voel ons toch wel meer als een band. Het is niet alleen Suus. Daar is de band gewoon veel te vet voor. In Mozaïek was het zo dat de nummers, er waren al een aantal nummers en de producers Linda en Thijs die toen bij werden gevraagd, die hebben natuurlijk ook weer een hele andere smaak en invloed, andere muziek die ze luisteren. En daardoor zijn de arrangementen heel erg fris geworden en hebben we ook instrumenten gebruikt waarvan ik van tevoren nooit had gedacht dat het vet zou zijn. Bijvoorbeeld in Bekken, het allerlaatste nummer op de plaat, zit steel drum. Nou, dat je me 3 jaar geleden had ik gezegd, ja hoor, weet je wel. Maar ik ben heel vrij leren gaan omgaan met het arrangement, hoe je het in kan vullen. En dat heb ik heel erg geleerd dankzij Linda en Thijs. Ik was voornamelijk eerst van traditionele instrumenten bij een song. En dit is eigenlijk veel gaver. Zoveel inderdaad wat jij zegt, dan hoor je ineens weer strijkers, dan hoor je blazers. Er gebeurt heel veel en dat is heel tof. Ik ben wel een ethisch kind, dus en ik hoor ook heel veel Fleetwood Mac. Nou, dat kan je me niet blijer maken, want het is echt een van mijn favoriete bands. Dus ik denk dat dat gewoon een beetje in mijn lijf zit en dat het naar nu getrokken wordt door alles wat er omheen hangt, productie en... Ik schrijf mezelf helemaal leeg in zo'n demo, weet je wel. Op mijn computer heb je, ik weet niet of je het kent, Logic. Zo'n opnameprogramma. En ik verzin dan eigenlijk het hele arrangement tot ik helemaal leeg ben. Dus ook gewoon alles wat eromheen, weet je wel. Drums, bas, toplijntjes en gewoon alles. En dan heb ik voor een gevoel van, oké, dit is wat ik ervan kan maken. Ik heb me helemaal leeg geschreven. En dan kan ik het ook in de band gooien en loslaten. En kijken wat iedereen ermee wil doen, weet je wel. Op hun eigen manier. Dan vanuit daar verder werken, zeg maar. Ik zal beginnen met Lin. Dat is mijn steun en toeverlaat en mijn beste vriendin al bijna 10 jaar. En eerst zaten we allebei in aparte bands. En ik ging demootjes maken voor mijn debuutalbum.
En zij staat altijd aan de zijlijn al mee te luisteren en ik ook bij haar. En toen zei ze van... toen had ik een producer gevonden en die was enthousiast. Pascal de Wees uit België. En toen wilde ze me wel helpen met demo's beter maken. Want ik werkte in GarageBand. Ken je dat? Zo'n heel basic programma. En Lin zegt, nou laten we de demo's naar Logic pre-produceren. En dan kunnen we die laten horen aan Pascal. Want die kon al wat show gebruiken, mijn GarageBand demo's. Maar dat werd zo tof dat Lin en ik bleken... We wisten al dat we goed konden samenwerken, maar nog niet op dat vlak. Dus toen heb ik elkaar op een blauwe maandag gebeld. Ik zeg, hoe zou je het vinden als op dat album staat... producer Pascal de Wezen en Linda van Leeuwen, weet je wel? Want ze heeft er echt gevoel voor sound en structuur. Nou, dat is een soort Eureka moment. En Linda die heeft met Thijs van der Klucht van Baskerville... Vroeger was de studio van hem... En ik ken Thijs al echt sinds mijn eerste bandje. Echt vanaf mijn 20ste. Toen zat hij in zijn eerste bandje. Ik in mijn eerste bandje. Hebben we nog meegedaan aan de band van de Bollenstreek Award. Echt zo heel erg super cute. Maar ik was hem heel lang uit het oog verloren. En toen via kreeg Linda dus wat met Thijs. En we wisten dat we elkaar kenden. Thijs ging ons helpen bij de productie van de demo's die worden gemaakt. En die speelde gitaarpartijen in en die vond het zo vet. Die zegt, ik wil wel in die band ook. En ik helemaal, ik had het niet verwacht, want het is een heel goede gitarist. Heel druk als producer ook. Dus ik was al op zoek naar allerlei gitaristen die zijn gitaarpartijen zouden kunnen spelen eventueel. En toen bleek hij zelf in de band te willen. Dat is ook een Eureka moment. Matthijs, de violist, ook steun en toeverlaat. Dat is echt de liefste jongen op aarde. Daar speelde ik heel veel huiskamerconcerten mee vanaf 2012. Ik leerde hem kennen via Tommy Ebbe. Ik weet niet of je hem kent. Ook een singer-songwriter met band, een beetje bericht in de countrykant. En Matthijs die was er lekker aan het fiddelen en ik vond het zo gaaf. En toen zijn we ook met elkaar in contact gekomen en hebben we heel veel huiskamerconcerten gedaan in cafés. En toen Linda en Thijs erbij kwamen, is Matthijs niet uit het oog geraakt natuurlijk. Maar ja, hij heeft weinig met productie en hij was toen leraar. Dus hij was niet echt per se bij het opnameproces betrokken. Maar wel natuurlijk als violist en hij speelt ook mandoline en eigenlijk ook bas en zing. Hij doet van alles. Maar ook steun en toeverlaat. En dan hebben we eigenlijk het groepje waarmee Mozaïek is gemaakt. En toen Mozaïek was gemaakt... Sorry hoor voor het lange verhaal. Sorry mensen. En toen Mozaïek was gemaakt zijn we op zoek gegaan naar nog een bassist en nog een drummer. Want Lin kan ook wel drummen. Maar die heeft heel veel verschillende functies in Sue the Night. Deze bespeelt, ze zingt, percussie, extra snare en toms. En eigenlijk een hele leuke afwisselende functie. Maar echt een drummer, dat zochten we nog. En op conservatorium zaten we in de klas, allebei, bij Tobias Pensioen. Het beest. Zo noemen we hem ook wel. En ik denk, ik trek gewoon mijn stoute schoenen aan en ik bel hem. En ik stuur hem de demo's die we hebben gemaakt. En misschien vindt hij wel wat. Nou, die was meteen enthousiast. Niet alleen om de muziek, maar ook om Lin en mij. Want hij heeft bij Lin in de drumklas gezeten en bij mij dus in de klas. En we konden het altijd heel goed vinden met elkaar. Dus dat was ook zo geregeld. En als laatste Nana Efabekwi. Die ken ik eigenlijk het minst van tevoren. We hadden een keer een hele wilde nieuwjaarsparty toen zij moest invallen bij een band waar ik toen in speelde. En het was echt de night of our lives. En zij kan zingen en als niet normaal bassen. Dus toen dacht ik eigenlijk van misschien moet ik het maar gewoon vragen. Ik ken haar niet zo goed. Maar ik kreeg zo'n hele goede vibe bij haar. Heb ik ook gewoon gebeld. En een demootje opgestuurd en die was ook enthousiast. Toen waren we met z'n zessen. Heel lang verhaal, kort. En ik ben echt super trots op iedereen. Dat is echt ongelooflijk. Vorig jaar hadden we meegegeven met The Whale. En toen was ik via de telefoon in de maling genomen door Koen en Sander. Op een hele grappige manier. En nu werd ik vorige week gebeld door Frank. Als verrassing dat we op de 3FM Award stonden. En eigenlijk wist het al, maar ik moest enthousiast reageren. Dus ik zei, yay! Hij zei, zie je dat wist je al? Ik zei, ja, oké. Nou, goed. Moest ik dus liegen. En hoe komt nou dat jullie niet genomineerd zijn? Ik zei, ik denk dat we gewoon niet zo populair zijn. Al leuk luisteraars, weet je wel, een grapje ervan maken en zo. En ik dacht echt dat hij daarvoor belde. Dus hij zegt, veel plezier daar. Ik zei, ja Frankie, doei. Dus ik hang op en ik hoor dat hij nog wat wil zeggen. Dus ik zei, ik weet niet. Toen belde hij nog een keer. Dus ik zei, wilde je nou nog wat zeggen? Hij zegt, ja Suus, je hebt ook een meegehit.
En zo, wat? Want dat hadden we gewoon... we hadden natuurlijk wel gehoopt, want we zijn allemaal heel erg trots op het nummer. Maar ja, niet verwacht dat het zou gebeuren ook nog eens, zeg maar. En dat we dan ook nog eens op de 3FM Award staan. En op 5 mei hier op Bevrijdingspop Haarlem. Met op 4 mei het herdenkingsconcert met het Kennemer Jeugdorkest. Dus dat is ook nog eens een droom om echt met zo'n orkest van 50 man of 60 man of 40, ik weet het niet precies. Heel veel mensen. Dus de songs van Mozaïek in een heel ander arrangement te horen. Met heel orkest erbij. Dat is echt een dream come true. De tweede plaat wordt altijd gepraktiseerd dat het een beetje moeilijk is om die aandacht vast te houden. En nu hebben we eigenlijk al een supergoeie kickstart gemaakt met het eerste nummer. Dus ja, het is wel belangrijk denk ik voor artiesten die aan het tweede album beginnen. Ik probeer alleen niet te veel laten afleiden door dat soort... want dat is het wel. Het gaat je gewoon, het duwt je een andere denkrichting in. Als je te veel nadenkt bij je omgeving, hoe je omgeving reageert op alles. En nu laatst vroeg iemand ook van... schrijf je nu ook meer muziek naar dat het moet werken op festivals? En dat is eigenlijk niet zo het geval. Je houdt natuurlijk wel rekening met het publiek als de nummers eenmaal zijn. Van oké, op dat festival spelen die en die nummers, omdat het meer moet knallen. En in de clubtours spelen we een rustigere set, omdat, weet je wel, voor de dynamiek. Maar het is niet zo dat ik nu denk van oké. Toch? Nee, dat zou ik echt zonde vinden. Als dat gebeurt. Weet je, ik ben bijna de afgelopen 10 jaar bijna niet buiten de landsgrenzen geweest, bij wijze van. Omdat ik, gewoon alles wat ik heb stop ik in de muziek. Het klinkt even heel erg meelijwekkend, maar dat is absoluut niet. Weet je wel, ik ben blij met hoe alles gaat en is gaan. Maar ik zou wel wat van de wereld willen zien. Mijn oom die woont in Friesland in Oudega GS, Kastelandsleer. En het was echt heel toevallig, want ik zou met Jillis de clip opnemen, een vriend van ons. En die heb ik ook al andere clips mee opgenomen. En ik wilde eigenlijk naar de Veluwe, weet je wel, grootste landschappen. Weidevogels, The World Below, vogelvluchtperspectief. Dat idee, ik had een beetje een random idee daarover. En toen belde mijn oom, ik ga op vakantie. Nee, wacht, het was anders. We hebben ook een zomerhuisje. En ik dacht van, ik heb zo weinig tijd om te schrijven. Het lijkt me zo fijn om even 3 dagen helemaal niks, niemand om me heen. Weet je wel, bijna geen elektriciteit, bij wijze van spreken. Om naar het zomerhuisje in Friesland te gaan om te schrijven. Dus had ik mijn oom gebeld. Omke. En hij zegt, nou weet je wat, ik weet het nog beter. Ik ga 2 weken op vakantie, kan je niet op mijn boerderij passen. Nou, daar kom ik al sinds kinds af aan. Hij heeft nu jammer genoeg geen koeien meer, maar nog wel schapen en paarden en duiven en kippen. En toen heb ik daar 2 weken gezeten en in die 2 weken was ook de clipopname. Dus toen zei ik tegen Jillis, forget about de Veluwe. Kom hierheen en we vinden wel mooie plekjes, weet je wel. Want ja, die Friese meren, daar, die omgeving daar, dat is eindeloos shotmateriaal. Dus toen zijn we gewoon het wijde wereld ingegaan. De wijde Friese wereld. En hebben we gewoon plekken gezocht waar die openheid heel erg naar voren komt. En zelfs nog één shot is binnen in het huis van mijn oom. In een gang. Dus dat vond hij zelf wel heel erg grappig. Ja, eigenlijk, Friesland heeft alle tools gehad om daar die clip op te nemen. Naast de 8 mm beelden van mijn vader die ik om heb laten zetten van 8 mm film naar DVD. Jillis heeft die weer omgezet. Ja, het is een heel verhaal. En toen hebben we er allerlei mooie shots uit geknipt. Dus het is eigenlijk een mengeling van die VHS-beelden in Friesland en 8 mm uit de jaren 80 van Kleine Suus. Ik ken je Fries niet praten, of is het? Ja? De familie, wat is die boom met Friesland? Eigenlijk mijn oma komt er vandaan, mijn opa en oma. Beppe. Met Beppe, ja precies, Paak en Beppe. En er zijn nog een aantal, de broer van mijn moeder is er blijven wonen, de zus van mijn moeder is er blijven wonen.
Ik kom er eigenlijk mijn hele leven al... ook vanaf mijn 10e zelfs alleen met de bus naar Friesland. Omdat mijn oom die had paarden. Dus ik moest naar de paarden toe. Ja, ik denk misschien dat ik daar een kwart van mijn leven al ben geweest, zeg maar. Ook vriendjes en vriendinnetjes daar. Zuipen in de caravan voordat we naar Balk gingen en zo. Oh, heerlijk. Ja, ik heb heel veel liefde voor Friesland. Ja, best natuurlijk net opgegroeid, maar het is dus gewoon een deel van mij. Nou, deels eigenlijk wel een beetje opgegroeid, ja. Ik denk dat als ik Friesland niet had gehad, was ik een veel harder mens geworden. Hoezo? Nou, hoe zeg je dat, harder mens? Omdat je die rust niet kent. En het is een heel ander tempo daar. Weet je wel? En een heel andere manier van even zitten en even koffie doen. Weet je wel? Ja, het klinkt even heel erg dom misschien, maar... Maar eigenlijk is mijn grootste ambitie gewoon gelukkig blijven. Ja, dat klinkt ook weer super lame. Maar we hebben nu een heel good thing going on. En dat waardeer ik gewoon heel erg. En ik besef ook van, weet je, dat dingen zijn tijdelijk. En laten we gewoon zo hard mogelijk werken om het zo lang mogelijk uit te rekken. Dit goede gevoel wat er nu is. Okay. Together we'll go. We'll go anywhere you want. Heerlijk. Hoi mam.